In Zuid-Limburg zijn de schoolvakanties afgelopen vrijdag gestart. Veel gezinnen gaan genieten van een mooie vakantie op een mooie plek in binnen- of buitenland. Voor een gezin met een zorgintensief kind is de keuze vaak beperkt, omdat er veel meer nodig is. Aan die wensen wordt voldaan bij de kindervallei in Houtum Sint-Gerlach. Mevrouw Kolen, wat maakt de kindervallei zo bijzonder? Ja, de kindervallei is inderdaad zo'n vakantieadres voor gezinnen waarvan het kind zorgintensief is. Maar het begint natuurlijk, het hele kindervallei begint hier in de Spiraal. Dat is ons rondbedonderhuis waar ouders overnachten als het kind revalideert bij adulanten. Dus tijdens die langdurige revalidatiefase, als de kinderen intern zijn, overnachten de ouders hier bij ons. Maar dit item gaat over vakantie. Dus ik stap graag over naar onze vakantiezijde. Dat is deze zijde. Hier hebben we 8 appartementen die volledig zijn aangepast met hulpmiddelen. Maar wat vooral om gaat, zijn die gezinnen die deze vakanties nodig hebben. Zij maken natuurlijk ook het liefst een keuze, breed in het land of in het buitenland, precies wat u zegt. Maar zij hebben beperkte mogelijkheden omdat de accommodatie moet zijn aangepast. En onze 8 appartementen zijn aangepast, laat ik jullie daar nog heel graag even zien. En dat is ook de reden dat al deze gezinnen uiteindelijk kiezen voor een plekje bij de kindervallei. Kunt u iets meer vertellen over de aanpassingen van de appartementen? Ja, de aanpassingen die maken de kindervallei natuurlijk zo bijzonder. Het hele gebouw is rolstoel toegankelijk, maar alleen dat is nog niet eens voldoende. Het gaat vooral ook om de hulpmiddelen die wij in huis hebben. Het zijn vaste hulpmiddelen, zoals plafondtilliften, we hebben hele bijzondere bedden in alle hoogtes en maten. We hebben douchebronka's, douchestoelen. Dus al die hulpmiddelen die je nodig hebt als gezin om überhaupt van thuis weg te kunnen gaan. Want waar je naartoe gaat, heb je dezelfde hulpmiddelen nodig dan die je thuis ook hebt. En dat is eigenlijk, zeg maar, randvoorwaardelijk om überhaupt hier naartoe te kunnen komen. Maar zelf merk ik dat als je ouders echt vraagt wat maakt nou die kindervallei voor jullie zo bijzonder, dan hebben ze het over het allerbelangrijkste hulpmiddel en dat is ons warme badje. Zeg maar, de mooie omgeving, dat is dat je kind bij ons zeg maar, zichzelf kan zijn. Dat het helemaal oké is als jouw kind andere geluiden maakt, er anders uitziet. En ouders noemen dat wel eens bij ons het allerbelangrijkste hulpmiddel. En dat is wat we samen creëren met onze vrijwilligers en het mooie warme hart hier in huis. Nou, het is de eerste keer dat ik hier ben. En waarom de kindervallei? Nou, het heeft een aantal voordelen voor mij en mijn kinderen. Ik heb een gehandicapte dochter. Haar naam is Lina, is 14 jaar oud. En daarnaast heb ik een andere dochter, die mankeert niks. De reden waarom ik hier ben, is dat de faciliteiten. Mijn dochter heeft een speciaal bed nodig. Dat je een hoogte en laagte kunt verzetten, wat ook aan de zijkant is gepolsterd. Ja, dat vind je natuurlijk niet in andere vakantieverblijven. En hier is de mogelijkheid gecreëerd om dat bed in de slaapkamer te plaatsen, waar mijn dochter en ik slapen. En is het veiliger voor haar, voor Lina. En voor ons is het ook makkelijk, want als zij weet dat er andere mensen van het gezin in dezelfde kamer slapen, dan vindt ze dat is ze rustig en dan vindt ze dat helemaal geweldig. Een ander dingetje is natuurlijk de omgeving. Die is prachtig hier in Valkenburg. Het ligt heel centraal. Het 100-wasser gebouw. Ja, in de geest van Dali. En Gaudi is natuurlijk heel rustgevend. Er zijn genoeg activiteiten te doen hier. En andere reden is een rolstoelfiets. Mijn dochter Lina, die vindt het heel leuk om te fietsen. Alleen heel moeilijk natuurlijk als je een gehandicapte dochter hebt die in die rolstoel zit vastgebonden. Ja, wat moet je dan doen? Hè? Je kunt haar niet in iedere fiets zetten. Nou, en hier is de mogelijkheid voor een speciale fiets waar ik haar op een plateau kan rijden en met haar de omgeving kan verkennen. Nou, dat vindt Lina hartstikke mooi. Hè? Ze houdt van fietsen, ze houdt van aan de frisse lucht te zijn. Dus dat is ook een reden. Daarnaast hebben we hier allemaal vrijwilligers die je 24 uur te woord staan, die je helpen wanneer je hulp nodig hebt. En ja, weet je, dat is ook prachtig. En naast alle zaken die ik al heb opgenoemd. Kort samengevat, het is hier geweldig. Het is hier geweldig en ja, dus kijk maar naar buiten. Het is zomer, het is mooi weer, de mensen zijn vriendelijk, de medewerkers zijn vriendelijk. Dus ik ben heel blij dat ik deze keuze heb genomen. Wat motiveert u om vrijwilligerswerk te doen? Nou, ik ben zelf afgekeurd. Ik heb jaren in de zorg gewerkt, maar ik wilde mezelf nog nuttig maken in de maatschappij. Ik wilde iets betekenen voor andere mensen. Aan welke plek kun je nog beter bedenken als de kindervallei
Omdat hier gezinnen komen die langdurig verblijven na een revalidatie of een operatie. Of gezinnen met een zorgintensief kind die hier op vakantie komen. En ik ben zelf van het incheckteam en van het knutselteam. En ik vind het altijd heel fijn om de gezinnen een warm welkom te geven. En hun in te checken en een rondleiding te geven door dit prachtige gebouw. En ook op de woensdagmiddag om creatief met de kinderen bezig te zijn. Zodat ik de ouders wat kan ontlasten. En als ik dan een lach op het gezicht van de ouders en de kinderen zie, dat geeft mij gewoon heel veel waardering en voldoening. En daarom doe ik dit werk met heel mijn hart. En nu, waarom juist de kindervallei? Nou, kijk eens om je heen. Een schitterend mooi gebouw waar ik zelf ook heel veel energie van krijg. Een mooie tuin, bijzondere mensen die ik hoe dan ook bij alles wil bijstaan. Al is het met kleine klusjes, een vriendelijk woordje, een glimlach. Die mensen zijn met alles tevreden. En welk werk verricht u hier? Ja, welk werk niet. Ik doe heel veel. Ik doe facilitaire dienst, ik doe nachtdiensten, ik help bij het pannenkoeken bakken, bij het maaltijd verzorgen, een beetje ondersteuning van het management soms. Gewoon heel veel. En hoeveel uur per week bent u werkzaam hier? Dat ligt eraan minimaal 4, maar ik denk ook wel eens 16. En u? Ik 2 keer 4, maar ik ben ook langer hier. 10 tot 15 uur per week denk ik wel. En ik mag uit jullie woorden afleiden, beide met veel plezier. Ja, nog heel Ja, veel. heel graag. Het is een hele fijne plek om te werken, ja. Joshua, u bent hier voor de 2e keer in de kindervallei. Ja. Welke activiteiten worden hier allemaal ontplooid? Ja, ik ben inderdaad voor de 2e keer hier samen met mijn vrouw Lydia. Boas is mijn oudste zoontje, die heeft een verstandelijke beperking. En met Ella en Kai. En vanmiddag hebben we bijvoorbeeld met kunstenares Neeltje hebben we geschilderd voor mijn jongste dochter. En het is niet alleen leuk voor de kinderen met de beperking, maar ook dat er iets wordt georganiseerd waar de jongere broertjes, zusjes of oudere broertjes en zusjes aan mee kunnen doen. In dit geval was het schilderen. Ze werken ook met gips, maken ze een mooi beeldje, die kun je dan ook beschilderen. Ja, dat is bijvoorbeeld waar we vanmiddag aan hebben meegedaan. En behalve het knutselen, de handenarbeidactiviteiten, welke activiteiten zijn er nog meer? Ik denk aan toneelspelen, muziek, noem maar wat. Ja, er zijn zeker meer activiteiten. Ik weet ze niet allemaal uit mijn hoofd. Het verschilt ook een beetje per seizoen. Er wordt ook bijvoorbeeld een foodtruck georganiseerd waar je wat kan halen. Er zijn ook dat er eten wordt georganiseerd, dat je kan mee-eten, zeg maar, zodat je zelf niet hoeft te koken, dat je wordt ontzorgd op die manier. En ook als gezin samen kan zijn, zo goed en kwaad als het gaat soms. En ja, dat zijn bijvoorbeeld activiteiten die worden georganiseerd. En die activiteiten worden die allemaal binnen georganiseerd of buiten? Nee, ja, kijk, de locatie hier in Houtum, zeg maar, die heeft natuurlijk een fantastische tuin. Dus dan kun je heerlijk buiten op het terras zitten. Je mag gaan en staan waar je wilt. Dat wordt ook altijd gepromoot. Kies wat voor jou werkt. Doe je eigen ding. En wat voor jullie prettig is, wat werkt in jullie specifieke gezin met jullie specifieke zorgbehoeften. Dus dat is super fijn. Als ik het goed beluister, bevalt het u hier prima. Ik vind het een hele fijne locatie. Ja, ik heb het hier heel erg naar mijn zin en word hier helemaal blij van als we er zijn. Ook door de vrijwilligers, zeg maar, die ons steunen en die er altijd zijn. En die vrijwillig hun tijd geven, zeg maar, om ook voor ons te zorgen. Ja, heel kostbaar. Tot nu toe ben ik onder de indruk van de organisatie die bij het runnen van de kindervallei komt kijken. Hoe krijg je dit allemaal geregeld met zo weinig betaalde krachten? Ja, we zijn inderdaad met een team van 4 parttimers waarmee we de kindervallei runnen. Maar dat kan echt alleen maar dankzij veel vrijwilligers die ons ondersteunen. En met heel veel sponsoren, bedrijven, particuliere fondsen die ons allemaal helpen om de kindervallei mogelijk te maken. En vrijwilligers, aan welk aantal moet je dan denken? Oh ja, we gaan, het liefst zou ik nu zeggen, je moet nu denken aan 120 vrijwilligers. Alleen helaas op dit moment hebben we er krap 100 en dat is voor nu te weinig om de kindervallei te runnen. Dus, ja. 100 vrijwilligers is te weinig? Ja, 100 vrijwilligers is te weinig, want die werken allemaal in, zeg maar, de ene neemt 1 dienst per week of de ander neemt 2 diensten per maand. Dus dat is heel erg wisselend. En we moeten toch echt 24/7 de kindervallei bemensen met vrijwilligers. Dus dan hebben we er eigenlijk 120 nodig. En nieuwe vrijwilligers zijn dus welkom. Hoe kunnen die zich aanmelden?
Oh ja, ze zijn zeer welkom. We hebben allemaal verschillende teams waar ze in kunnen werken. Van onderhoud tot receptie tot de activiteitenteams. Er is echt van alles hier mogelijk waar je je aan kunt bijdragen. En je kunt je aanmelden. Mijn collega Annie Kusters, zij is verantwoordelijk voor het hele proces. Van begin tot het eind met vrijwilligers. En stuur haar een mail a.kusters@kindervallei.nl en dan krijg je met haar contact. En dan hopen we jou hier te mogen verwelkomen.